Woensdagmorgen kwam de transformator op zijn ponton onbelijouwd. Meer dan een dag later is er nog net verder kwam dan 300 meter door de grijde. We hebben voor dit transport een speciale dik online, bestaande uit zoonlaag en daar betonplaten en daardoorheen een dragline schatten. En die dragline schatten, daar binnen net genoeg voor het hele stuk van eurokilometer, wat die dwammen tot aan het station. Dus die schatten moeten verplaatst worden en dat neemt een heel soort tijd in beslag. Het transport van goed een kilometer is daarom opgeknipt in 3 etappes. Op het station moet de transformator de komende dagen dan nog op zijn plak geschoten worden. Dat is een uitbreiding voor het Friese elektriciteitsnet. Maar dat is belangrijk, want we weten natuurlijk dat de netten vol rennen. Dat is ik voor Friesland zei. Dus Tennet is mijn man mag bezig om dat Friese elektriciteitsnet te versterken. En daar is dit dus een onderdeel van. Hoe 2 weken komt er, via hetzelfde paard, nog een transformator naar het heegspanningsstation.